Duffy, hacker Duffy 13. Klopt man, ik ben aan het hacken. Ik zal wel even typen. Klopt man, ik hack. Yo kijkers van Duffy Games en leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van Skywars. We gaan vandaag lekker spelen op de map Savannah. We gaan natuurlijk kijken of we kunnen winnen. En of we daarna nog een keer kunnen winnen. En nog een keer kunnen winnen. Nog een kunnen winnen. Nou ja, en daarna wil ik nog eigenlijk een keertje winnen. Maar dat zien we dan in ieder geval wel. Ik ga in ieder geval lekker mijn best doen. Ik ga vandaag niet trollen of wat dan ook, mensen. Dat is gewoon serieus. Ik wil gewoon echt lekker winnen. We hebben lekker veel spullen. Of nou ja, veel bouwbloks moet ik eigenlijk zeggen. Wat ons meteen de gelegenheid geeft om ons naar de buren te laten gaan. Want wij hebben daar niemand gespand. Het is misschien een beetje risky wat ik nu doe. Even goed om me heen kijken. Die vent daar, want die vertrouw ik niet helemaal. Die staat nu namelijk daarachter. En ik ben bang dat hij namelijk iets gaat gooien op mij. Zie, dacht ik het niet. Dacht ik het niet. Dacht ik het niet. Ja. Dat dacht ik dus wel. Gekke man. Denk ik heb dat niet door of zo. En wat nou team? Ik weet niet of hij tegen mij heeft hoor dat hij zegt team, maar ik ga er gewoon vanuit dat hij tegen mij heeft. We zien in ieder geval op dit eiland en dit eiland is leeg en hier zit wel wat in. Oké, mooi zo. Dan gaan we nu ook meteen weer terug naar mijn eigen eiland om die te verdedigen. Maar dit pikken wij natuurlijk niet. Oeh, hij schrok toch eventjes. Hij was wel eventjes bang van, oeh, stel je voor dat er iets gaat gebeuren. Wil je vechten, jongen? Doei. Hoppakee. Ik had dit. Als hij gewoon zou gaan vechten, zou die sneu. Wat is nou weer sneu aan? Zo is het toch gewoon Skywars? Je vecht, je flikkert van je eiland af en je bent dood. Zo simpel is het volgens mij gewoon. Je vecht, je flikkert van je eiland af en je bent dood. Nou ja, daar is niks sneus aan, want dat gebeurt ook zo vaak bij mij. Als dat een keer sneu is, ja, dan moet je gewoon geen Skywars spelen natuurlijk. Wij gaan lekker door ondertussen. Er leven nog maar 3 mensen. Dus dat is niet veel. Maar dat is wel fijn. Weet je, dan is de winkans toch alweer 1 op 3. Nee, 1 op 2, want ik kan zelf natuurlijk niet dood. Hey, Duffy, je bent slim. 1 op 2, eigenlijk, technisch gezien. Maar goed, als ik dood ga, hè. Oké, we zien dus ook iemand daar alweer. Even kijken wat deze aan het doen is. Ja! Oké. En hij is dood. Ik weet niet hoe deze dood is gegaan. Maar technisch gezien had ik hier keihard moeten verliezen. Maar goed, hij is dood. Daar gaat het natuurlijk om. Pauw! Oh, hit. En hij heeft eraf. Hoppatee, dat is de eerste winnaar weer voor vandaag. Die is binnen. Die was zeer makkelijk, gewoon met een boog. Mensen, ik zie jullie weer in het volgende potje. Goed mensen, daar ben ik dan in de map muziek. Of ik moet zeggen, music. Kijken of we natuurlijk hier ook een win op kunnen halen. Het vorige potje ging zeer makkelijk. We zitten wel naast een VIP en een gewoon iemand. Dus ik moet voor die kant denk ik uitkijken. Ik zie al 2 kisten daar. Sowieso is er ook 1 kist in het midden toe. Of onder de grond waarschijnlijk en eentje in het midden. Oeh, dit is niet verkeerd. Dit is zeer mooie loot die we hebben gevonden. Hoppakee. Ik kan maar 1 body aan, maar goed, dat maakt me vrij weinig uit. Golden appeltje erbij, lekker. Oké, dan. Gaan we nu snel hier naar beneden toe. Gaan we deze looten. Oh, diamond leggings. Are you kidding me, Minecraft? Jullie houden van mij, dat kan niet anders. Oké, wij klimmen weer naar boven nu. Wat we dan nu gaan doen is deze weghalen. En als het goed is, dan zit hier nog een kist. Kijk aan, hoppakee. Niet dat er heel veel boeiends in zit, maar ach, weet je, we nemen het gewoon mee. Het zijn sowieso betere leggings dan dat ik zelf had. Zetten we golden appeltje daar neer, dat heb ik toch niet nodig. We hebben 1 stukje, nee, 2 stukjes eten zelfs. Hoppakee. We hebben een klein beetje bouwmaterialen. We hebben wat dingen om te flikkeren. We hebben geen boog. Zit er hout in de map? Dat is even dus de vraag. Zit er hout in mijn map? Ja, er zit hier ook hout. Oh, in dat geval. Laten wij even snel wat hout gaan hakken. Weet je, ik bedoel, ik denk dat we dit wel even kunnen overleven. Als we nu snel hout gaan hakken, dat als nu iemand naar ons toe komt, kunnen we natuurlijk van onderaan vallen. Hebben we sowieso een voordeel. Maar dan kan ik even een boog maken. Ja, mensen, het klinkt gek, Duffy en een boog maken. Maar ik ga het toch echt doen. Want ik denk wel dat ik dat nodig heb. Gewoon een bogie. We hebben niks, die strings, dus hoppakee. Boog is ook gemaakt. Zetten we tak. Moet allemaal weer eentje opschuiven. Zo. Oké, en we gaan door. What the freaking hell. Oké, ik schrok me kapot. Ik zeg het jullie, ik schrok me kapot. Ik had niet verwacht dat er iemand al... Freaking hell, dat is gewoon de volgende al. Die is down. Deze kan niet overleven. Deze is net een golden apple gegeten. Ofwel, wat? Ik leef nog? Are you kidding me? Wat? Oké, mensen. Ik weet niet wat hier op dit moment allemaal aan de hand is. En wat hier gaande is. Maar. Oké, daar zit iemand. Oké. Ik doe net alsof ik die Joost niet heb gezien. Ik ga hem even stoppen hier. Alsof hij mij nu niet ziet.
Oh. Godivy, dit kan. Deze is veel, nee. Ah, oh, goddammit, we waren zo close. Ik had al eigenlijk al verwacht dat ik al veel eerder dood zou zijn, maar... Wauw. Ik weet niet, het ging ontiegelijk lekker. Mensen kwamen op me af, ik had golden apples, alleen deze keer met zijn full diamond was net even te sterk. Misschien had ik nog wel betere keren mee ingehad. Ik zou het mijn god niet weten, maar ik kon hier net niet van winnen. Ik had eigenlijk gehoopt dat ik hem er wel af had gegooid, maar... Was ook niet gelukt. Maar ja, maakt helemaal niet uit. We zijn toch best ver gekomen. Mensen, ik zie jullie weer in het volgende potje. Goed mensen, de map end. Gaan we kijken of we natuurlijk hier ook een win op kunnen halen. Ik weet nog, ik moet hier de tankkit nemen. Want we vinden hier sowieso wel gear. Of een wapentje moet ik zeggen. En ik zie hier al een kist, daar een kist. Er zit ook daar beneden een kist. Dus dat komt allemaal hartstikke mooi uit. En ik had gehoopt dat we die konden openen. Maar dat is helaas niet gelukt. We hebben al wel hierdoor nu onze ons soort hebben al binnen. Dus dat is ook erg fijn. Oh, wauw. We vinden nog even extra gear ook. Joh. Dit is niet gezond. Oh, dit is hoog. Nou ja, maakt niet uit. Vind je nog meer gear, dankjewel. Sneeuwballen nemen we ook mee, dat nemen we ook mee, dat nemen we ook mee. Oké dan, goed, we gaan eerst eventjes gear switchen, want we hebben natuurlijk wat beters, zo. Dan gaan we even bottles op de grond flikkeren, want ja, wij kunnen dat. Of nou ja, we flikkeren gewoon ergens naartoe en dan loop ik wel even heen en weer. En dan ga ik eventjes mijn diamond sword enchanten. Level 7 zou dat goed zijn? Sharpness 1, nou had ik ook gewoon level 1 kunnen enchanten. Nou ja, maakt helemaal niet uit, weet je, we hebben het gewoon geenchant, daar gaat het om. Ik heb geen wooden axe gekregen. Wat ik zelf een beetje jammer vind. Maar dat maakt niet uit. We gaan meteen door naar de buren. Want die is nu namelijk onder de grond. Kijken of ik hem meteen kan killen. Als het überhaupt gaat lukken. Hij heeft volgens mij nog steeds niks door. Doe je? Die had echt letterlijk niks. Maar ook echt niks door. Het had echt zoiets van. Huh? Wat gebeurt hier nou? Maar goed, toen was hij al dood, dus dat is voor mij alleen maar een voordeel natuurlijk. Ik ga toch even met de hand een paar blokjes erbij halen. Het duurt wel even wat langer, maar goed, ik denk dat ik wel even wat extra hout nodig heb om toch verder te komen. En ja, je kan het beter nu maar meteen halen dan straks. Even kijken, zo, 3 is toch alweer 12 houtjes erbij. Daar kunnen we weer een stukje verder mee komen. Kan ik hem raken? Ik kan hem wel raken. Hé, die lijkt in één keer vooruit. Oké, in één keer is de boer allemaal aan het laggen. Ik weet niet of hij alleen aan het laggen is of dat de hele game aan het laggen is. Maar dan ziet het in ieder geval wel eruit dat diegene aan het laggen is. Want ik zie iedereen voor de rest wel gewoon bewegen. Dus ja. Oh. Oh, ik gooi alles mis. Nee joh, ik gooi alles gewoon letterlijk mis. Dat is niet slim. Oké, in één keer wordt er een pijl in me geschoten. Die meneer heeft dus een pijl en een boog. Had ik niet gedacht. Had ik echt niet gedacht. Oké, hij staat nu gehurkt. Ja, dat mag van mij best. Ik heb ook een pijl en boog, ja. Oh. Vanaf word ik nou wel echt letterlijk van door hem beschoten? Want ik vraag me dat nou toch wel even een beetje af. Jawel, ik word wel door hem beschoten, oké. Het is dus een kerel voor mijn neus. Die staat nu heel de tijd geaimd op mij, 100%. Daar weet ik 100% zeker. Kan ik hier dan niet opklimmen? Hoi. Ik kan je ook hitten hoor. Ja, dat vind ik helemaal geen enkel probleem om te moeten doen. Maar goed, weet je wat het is? Als we zo iemand hebben, dan gaan wij natuurlijk gewoon lekker naar dit eiland toe. Fuck it, weet je? Wat hebben we daar dan te zoeken? Hij gaat zichzelf helemaal insluiten in een bunker. Nou, van mij mag je. Ik weet dat deze kerel net naar boven is gekomen, mensen. No worries, maar ik dacht, weet je, ik zet toch eventjes U4 neer. Hey, hoezo flikker jij het niet af? Het zag eruit als no knockback. Maar goed, ik kan natuurlijk ook gewoon mis hebben dat hij gewoon letterlijk op een blokje landde. Daar dat er gewoon helemaal niks aan de hand was. Dat kan natuurlijk ook, maar... Oké, we hebben weer een paar blokjes neer kunnen zetten. Daar zien we ook weer iemand met die pijl en boog klaarstaan. Oké, dan. Kijk hem daar gewoon klaarstaan, joh. Hij heeft echt zoiets van, ik ga jou killen. Oh. Oké, we hebben weer wat blokjes neer kunnen zetten. Terwijl er nu sneeuwballen op mij werden gegooid. Oké, interessant. Zit hier eigenlijk nog eten in een kist? Nee. Dat is wel eventjes een probleempje, zeg ik heel eerlijk. Dat er nu geen eten meer is. What the fuck, in één keer is het hier? Nee! Oh my god, ik schrok ervan. Serieus mensen, ik wist niet dat hij in één keer het hoekje om zou komen. Oh mijn god, ik dacht echt dat hij gewoon in de grond zat of zo. Wauw, dit is wel een blunder. Nou ja, blunder. Misschien domme fout. Mensen, ik zie jullie weer in het volgende potje. Goed mensen, daar ben ik dan in de map Pokémon. We gaan ons hier volledig op concentreren dat we deze ook nog gaan winnen. Of ook nog gaan winnen. We hebben voor mij pas één win te pakken. Maar maakt helemaal niet uit. Wij zijn een slowpoke. Wauw. Dat is dan wel weer wat minder. Maar maakt helemaal niet uit. Weet je slowpoke of niet. We gaan ons nog ons best doen. Aan de loot gaat het niet liggen vandaag. Holy damn.
Dat is zeker niet verkeerd. Oh, nog meer golden apples. Kijk aan. Dat vind ik erg fijn. Dankjewel daarvoor. Bottles heb ik helemaal niet nodig. Ga ik er niet gebruiken. Die doen we aan. Die doen we aan. Zetten we dit even allemaal omhoog. Zo. Oh, nee. Omhoog. Daar. Dat ga ik nu toch niet gebruiken. Zetten we dit daar, daar, daar. Oké. Okay. We hebben ook meteen een axe gekregen. Daar ben ik ontiegelijk blij mee. Want ik hou er echt van dat we gewoon even snel met een stone axe even hout kunnen hakken. Natuurlijk, diamond axe gaat nog sneller. Maar dit is ook absoluut te doen. Beter dan natuurlijk met de hand. Oh, nee. Ik moet dat stukje hebben. Niet de trap. Want dan maak ik mezelf alleen maar lastig. Maar als ik de trap meeneem. Oké. Okay. En we hebben inmiddels al 10 hout, dus 11 hout. Nou, dat is meer dan genoeg, lijkt me zo. Hoppakee. Zullen we die daar neer? Hop, hop, hop. Alright dan. I'm ready. Ready for rock and roll. Nee, we gaan even kijken wie we... Oké dan. Half hartje. Even zo van alsof er niks aan de hand is. Duffy, hacker Duffy 13. Klopt man, ik ben aan het hacken. Ik zou wel even typen. Klopt man, ik hack. Dat is toch zo, oh my. What the frick, waar komt hij in één keer vandaan? Oh my god. Zijn totaal ben ik dus nu in letterlijk, wat is het, in een anderhalf minuut tijd door 4 man aangevallen. Waarvan ik er 2 heb kunnen ownen. Uitgescholden worden voor hacker en uiteindelijk door een team verliezen. Nou ja, ik vind het toch dat ik het redelijk goed heb gedaan. Mensen, ik bedank jullie voor het kijken naar deze aflevering van Skywars. Mocht je het nou leuk hebben gevonden, zeg van Duffy, awesome. Vergeet alsjeblieft om even een like aan te klikken. Vergeet om op abonneren te klikken als je het nog niet hebt gedaan. En laat lekker wat in de reacties achter. En ik hoop jullie natuurlijk binnenkort snel weer te zien bij een nieuwe Skywars video. Later mensen.